Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor de streek van Zeeuws-Vlaanderen en natuurlijk de geschiedenis, oftewel de historie. En daarom zijn twee mensen met passie aangeschoven en die laat ik nu zich aan jullie voorstellen. Nou, laten we maar beginnen. Dankjewel voor de uitnodiging in de eerste plaats. Ik ben Annie de Leijzer. Ik ben voorzitter van het Museum Het Bolwerk in IJsendijken. Helemaal goed. Nou, goed dat u gekomen bent, want ik ben zeer benieuwd wat jullie in het vat gegoten hebben voor het jaar, dit jaar en de komende jaren. Ja. En aan jouw zijde zit... Monique de Vriend. Ik ben algemeen medewerker bij Museum Het Bolwerk. Zeg jij, Monique, hoe lang doe je dat al? Iets meer dan 4 jaar. Ja. Ja. Maar ik heb een keer met jou op pad geweest. Ja, we hebben een keer in het eentje. Ja, met z'n tweetjes, hè? Met z'n tweetjes. Met de cameraman erbij. Inderdaad. Ja, nou, Annie, waar ben je geboren en wat heb je zo in je leven gedaan, Annie? Ik ben geboren in Schoondijken en ik heb daar 20 jaar gewoond. Toen ben ik vertrokken naar de grote stad, naar Amsterdam. Oh. En toen werkte ik, eerst via uitzendbureaus. Toen kreeg ik vaste baan bij de Partij van de Arbeid op het partijkantoor. Is dat het landelijk partijkantoor? Het landelijk partijkantoor. Zo, dus je hebt heel wat mensen voorbij zien komen. Heel veel mensen, heel veel interessante voorzitters. Ja, dat geloof ik, ja. En het was ook in de tijd van het kabinet Den Uyl, dus dat was een hele interessante periode toen ik daar werkte. Ja. En toen ik daar werkte, ben ik naar avondschool gegaan daar. Toen heb ik 4 jaar VWO gedaan, terwijl ik op dat partijkantoor werkte. Ja. En toen was ik zo eigenlijk wel geïnteresseerd en geïnspireerd door die politieke partij. Dat ik, nadat ik mijn VWO-diploma heb behaald, ben ik politicologie gaan studeren aan de Universiteit van Amsterdam. Oh, en wat heb je toen gedaan met die bul? Met die bul. Toen ben ik bij een onderzoeks- en adviesbureau gaan werken. Daar heb ik 12 jaar gewerkt. En nou ja, dat was een commercieel bureau, dus die zochten natuurlijk opdrachtgevers. En dat was veelal overheid. Nou, dat waren heel interessante onderzoeken allemaal. Maar ik heb me op een gegeven moment wel meer toegelegd op de bedrijfsvoeringskant van het bureau. Ja. Want ik dacht, onderzoek doen, ja, dat laat ik aan mijn collega's over. En ik ga een beetje de andere kant op. Ja. Nou, daarna heb ik ongeveer 1,5 jaar bij het ministerie van Sociale Zaken gewerkt. In Den Haag? In Den Haag. En in Amsterdam blijven wonen? Ja. Okay. Ja. En toen ben ik naar de gemeente Dordrecht gegaan. Omdat in Den Haag gingen ze reorganiseren. En ik kwam zelf bij zo'n onderzoeks- en adviesbureau vandaan die dat soort onderzoeken ook deed. Dus ik wist al welke kant het op ging. Dus ik denk, ik ga een andere baan zoeken. Oh ja. En zo ben ik in Dordrecht terechtgekomen bij de gemeente. En daar heb ik nog 16 jaar gewerkt. Zo, een heleboel ervaring, Monique. Ja. Zeg, maar hoe kom je dan zo weer in Schoondijken terecht? Nou, ik woon nu in Breskens. Oh, in Breskens, ja. Ik heb gewerkt in Dordrecht tot aan mijn pensioen, tot mijn 66ste. Oh ja. En toen dacht ik van, waar wil ik oud worden? En ik dacht van, vind Dordrecht een hartstikke leuke plaats. Maar mijn familie woont hier allemaal nog, dus ik ga terug naar mijn familie. Ja. En zo ben ik weer teruggekomen in West-Zeeuws-Vlaanderen. Nou, geweldig. Ja. Ze zullen blij met jou zijn met zo'n ervaring. Ik denk het. Ja. En Monique, tipje van de sluier van jouw leven zo? Ik kom uit het bankwezen. Ik heb altijd bij de bank gewerkt. Waar ben je geboren? En ik ben geboren in Bresjes. Een echte Bresciaander. En ik woon nog steeds in Bresjes. Okay. En ik heb altijd bij de Rabobank gewerkt. En van de bank verviel mijn functie, zoals dat een beetje bekend is overal. En dan ga je denken, wat wil ik doen? Nou, en toen kwam het museum op mijn pad. En toen dacht ik, yes, dat is het. Ja. Leuk, hè? Echt geweldig. Ja, je straalt er toch gewoon uit ook, hè? Zeg Annie, maar voorzitter, hoe lang ben je nou voorzitter? Ik denk 1,5 week. Oh, nou, welkom. Ja. Oh, dat ging niet mis. Dan gaan de bloemetjes. Oh, weet je wat, ik zal ze even buiten zetten. Ja, doe maar. Nou, dan laat ze maar liggen, want anders vallen ze nog een keer. En sinds vorig jaar september was ik waarnemend voorzitter. Ah, dus je hebt even mee kunnen lopen en zo? Ja.
Zeg Annie, wat zijn jullie plannen op korte termijn en eventueel ook lange termijn? Ik hoor allemaal leuke dingen, dus vertel. Nou, ik heb me dan ook wat het museum betreft vooral ook op de bedrijfsvoeringskant leg ik me toe. Dus dat het reilen en zeilen van het museum goed gaat. We hebben binnen het museum een kenniscentrum. En die mensen, die vrijwilligers, hè, want zonder vrijwilligers geen museum. Dus we zijn de vrijwilligers ontzettend dankbaar. Die bereiden eigenlijk de tentoonstellingen voor, dat kenniscentrum. En ja, we hebben net een audit achter de rug. Oh, dat klinkt interessant. Ja. Een audit is dus, er wordt het hele systeem doorgelicht, een soort ISO 9000. Klopt. Ja. Ja. En wat hield die audit in? Nou, we moesten heel goed nadenken over de toekomst. Ah, ja? En dat was dus eigenlijk eigenlijk toch wel op het goede moment. Ah, ja. Want je moet je administratief en op personeelsgebied moet je beleid uitstippelen. Natuurlijk ook op tentoonstellingsgebied. Dus hadden alle mensen die daar verstand van hadden binnen het museum hadden we nodig. En we hebben dus met al die mensen hebben we het kwaliteitskader eigenlijk opgeschreven. Ja. Ja. En dat is niet zonder slag of stoot te gaan, want we moesten regelmatig ons huiswerk aanvullen. Ja. Maar uiteindelijk zijn we begin juni zijn we geslaagd. Begin juni 2021? 2022. Oh, dus net. vers van de pers. Ja, Want het is vandaag 4 juli. juli. Juni, hè? Was het begin juni. Ja. Dus begin juni, de opname daar is 4 juli bedoel ik. Dus jullie zijn net een maand geweldig. Ja. En we waren dus eigenlijk ingelood vanuit de Landelijke Museumvereniging. Vielen we dus in de prijzen om de audit te mogen uitvoeren. Oh, dus je had eerst een voorselectie? Ja, dat hebben we niks van gemerkt hoor. Maar, dat hebben zij gedaan. Tuurlijk. Ja. Dus we kregen gewoon een brief dat we geselecteerd waren en dat we dus de audit mochten gaan opleveren. En hoe noem je dat nou officieel? Dus dat jullie goedgekeurd zijn voor die audit? Nou, we zijn nu weer een erkend museum, dat waren we al. Erkend museum door die instantie? Ja, door de Landelijke Museumvereniging. Zo. Ja, en hoeveel leden hebben die ongeveer? Enig idee? Oeh, dat weet ik die zoeken we op. Weet jij dat, Monique? Nee, wel heel veel. Oh, toch wel? Ja. Maar hier in West-Vlaanderen zijn er 4. En welke zijn dat? Dat is het Belfort in Sluis, Visserijmuseum in Breskens, het Cultuurforum in Aardenburg en het Bolwerk in IJzerdijken. Oké. En die andere 3, nu is Cultuurforum Aardenburg is ook heel druk bezig met zijn audit, omdat hij gaat verhuizen. En ik zit in een ander pand en ook... ik weet het, ja. Zeg, en Belfort, is die ook al geauditeerd? Nee, die is nog niet aan de beurt. Oh. Dat is, weet je wordt gekozen en dan moet je maar afwachten wanneer je eigenlijk aan de beurt bent. Ja, dat kun je niet alles tegelijk, ook vanwege corona natuurlijk, want ze hebben een inhaalslag te doen zeker, hè? Ja. Ik bedoel, als je gekozen wordt, dan moet je leveren. Dus, zeg, en hebben jullie nog meer samenwerkingsverbanden? Zo, ja, we hebben eigenlijk met die 3 musea dan, want Belfort heeft niet echt een bestuur, omdat dat nog het museum is van de gemeente Sluis. Ja. Dus we hebben met Visserijmuseum Breskens, Bolwerk, IJzerdijken en Cultuurforum Aardenburg hebben 3 bestuursleden. Die hebben nu een vereniging van West-Vlaamse musea opgericht. Oh, slim. En kun je alleen maar elkaar versterken natuurlijk. Ja. We waren al sinds augustus, denk 2000, wanneer was dat? Toen we begonnen zijn met vergaderen met alle musea hier in de streek. 2020, ja. 2020. Hebben we voorzichtig gepolst bij alle musea die hier in de streek zijn. Ja. Van, is het een idee om een keer te gaan vergaderen en om te kijken hoe we eventueel kunnen samenwerken, elkaar kunnen versterken. De een die weet dit, die heeft daar expertise van en de ander die heeft weer andere kennis. En heb je ook nog oog naar het oosten toe, naar Terneuzen gemeente en gemeente Hulst? Nou, voorlopig niet. Maar er is hier de cultuurmarkt geweest 2 weken geleden. En hier bedoel je? Hier in het Ledeltheater. Oh, in het Ledeltheater, ja. En toen, toen hebben we Jan Loning gesproken, de oud-burgemeester van Terneuzen. En die was in ieder geval wel erg positief over ons initiatief dat die vereniging opgericht hebben. Dus de Terneuzen heb je de burgemeester die nou in pensioen is gesproken? Ja.
Ja. En ook al met Erik van Merriboer? Nee, Oké, maar dat komt dan waarschijnlijk nog. Maar dat komt eigenlijk omdat Jan Loning is, als ik het goed zeg, nu voorzitter geworden van de Vereniging van Zeeuwse Musea. Oh, die is er ook nog. Ja, ja, je hebt heel veel verenigingen Ja. eigenlijk. Ja, maar als het maar werkbaar is, hè? Ja. Zeg, en hebben jullie ook contacten met onze zuiderburen? Ja. Ja? Heel veel. En hoe zit dat ongeveer zo'n beetje dan? Nou, ik denk dat Monique daar meer van af weet. Want we hebben wel eens tentoonstellingen gehad samen met... Ja. Zullen we dan even overschakelen naar Monique? Lijkt me heel goed. Ja, blijf even zitten, want ik wil even Monique horen. Welke tentoonstellingen zijn er? En wat ga je zo'n beetje doen? Nou, op dit moment hebben we in de schijnwerpers staan Alexander Farnese en Simon Steven. Nou ja. Maar Simon Steven die draait al een paar jaar mee, dus dan wordt het tijd dat we eigenlijk de tentoonstelling wisselen. Oh. Nee, we doen om de 2 jaar een nieuwe wisseltentoonstelling. Oh ja. Je wil natuurlijk het publiek iedere keer iets nieuws blijven aanbieden. En dus verander je eigenlijk altijd. Maar we doen ook altijd mee bij de Week van de Zwinstreek. Dat is in september, 24 september tot en met 2 oktober. In 2022? In 2022. Ja. Aansluitend doen we dan mee bij de Maand van de Geschiedenis. Dan hebben we een wat langere periode en dan doen we nog een extra tentoonstelling inrichten. En die Maand van de Geschiedenis is dan? De Maand van de Geschiedenis is de maand oktober. Heel de maand ja, oktober? Heel de maand oktober, ja. En met wie werken jullie dan samen? Dan werken we landelijk samen. Oké. Ook met de verenigingen. Een Nederlandse landelijke Ja, thema. dat is Nederlandse landelijke, ja. En de Zwinstreek, dat is natuurlijk samen met de Belgen. Ja, onder andere de Week van de Zwinstreek, dat is natuurlijk... het Zwin is aan weerskanten. De Nederlandse kant en de grens, de Belgische kant. Dus ja, dat werk je samen mee. Oké. En welke tentoonstellingen zijn er? Nou, we gaan bij de Week van de Zwinstreek gecombineerd met de Maand van de Geschiedenis zetten we het Zwin in, maar wel met historische kaarten, dus 16e, 17e eeuw dat we inzetten. Nee, het is niet het Zwin van nu, maar eigenlijk het Zwin in die periode. Ja. Dus druk op zoek naar speciale kaarten of voorwerpen uit die tijd om die te tentoonstellen. Doen we dan op de overloop en die blijft dan staan tot januari. En daarna veranderen we weer. Oké, dus, mooi. Ja. Zeg, zijn er nog meer als voorzitter dat je ergens naar verlangt? Wil je nog meer vrijwilligers of zoek je nog eens vrijwilligers? Ja, nou, we hebben ook wel plannen. We zijn eigenlijk bezig om een activiteitencommissie op te richten. Omdat we ook soms plannetjes hebben. Bijvoorbeeld ook een soort... college of een aantal bijeenkomsten voor geïnteresseerden over wat nou de 80-jarige oorlog is geweest en de staats-Spaanse linies. Eigenlijk in een dusdanige vorm dat het voor iedereen te snappen is. En dat we ook naar buiten gaan om het ook aan te wijzen. Want er ligt ontzettend veel in het landschap verborgen uit die tijd. Dus dat willen we graag toch proberen breder onder de aandacht te brengen. En we willen natuurlijk dat het museum steeds bekender wordt. Dus er ligt nog ontzettend veel in de archieven uit de 80-jarige oorlog. Ligt in Brussel en in Parijs en in Lille. Maar ja, eigenlijk heb je daar mensen voor nodig en geld. Ja. Omdat eigenlijk als het ware... je moet het Frans kunnen lezen uit die tijd. Dus ja, dat vergt eigenlijk heel veel menskracht. Ja, en ook bijzondere menskracht. Ja. Hè? Want je moet toch wel iemand hebben die het geduld op kan brengen, die het er tijd voor heeft, precies. die er ook energie in kan steken. Ja. En het kan lezen. Ja. En het kan lezen. Ja, die het interessant genoeg vindt en ook weet wat je eruit kan halen. Oké. Ja, prima. We hebben laatst ook een lezing gehad van een meneer in ons museum. En die had een kaart ontdekt in het archief in Parijs. En wie was die meneer? Hoe heet u die, Monique? Bruno Commer. Bruno Commer. Komt hij hier ook uit de buurt? In België. Ja, net over de grens. Net over de grens. En die had een kaart gevonden, dat was dan uit de Napoleontische tijd. Want Napoleon is van plan geweest om de kanaal te graven van Sluis naar Breskes. Ja. Met een bepaalde reden. Okay. En hij had die kaart gevonden waar dat plannetje op stond. Dat ligt in het archief in Parijs. Nou, dat moet hier naartoe komen.
Nou, Annie, ik wil jou graag hartelijk danken, want we gaan naar een filmpje kijken. Dat is goed. En ja, je bent zo vriendelijk voor mij geweest om iemand anders aan te laten schrijven. En die wil ik trouwens na het filmpje graag verwelkomen. Prima. Dus laten we even naar het filmpje kijken. Ja. Ja. Nou, lieve kinderen, wij zitten hier heel mooi hier in het bolwerk in IJsendijken. En ik zie hier allemaal Lego-steentjes. En er zit hier links van mij een meisje met heel mooi blond haar. En die gaat even vertellen hoe dat ze heet. Hoe is jouw naam? Sterren. Dag Sterren. En ik heb hier, hoe heet jij? Bobby. Dag Bobby, welkom. En? Jens. Hoe? Jens. Jens. Nou, geweldig. En op de achtergrond zit, hoe heet jij? Volgens mij is dat Dieke. Dieke? Zeg Monique, wat zijn ze nu aan het doen? Want het is natuurlijk echt iets voor de kinderen, hè? Ja, dat is zeker iets voor de kinderen. We hebben dit jaar een hele nieuwe locatie voor onze Lego. We hebben echt een hele mooie Lego-zolder gemaakt. Wat echt het plezier van het Lego bouwen hier nog vergroot in het museum Het Bolwerk. Maar natuurlijk ook een beetje historisch Lego. We bouwen forten en kastelen. Je ziet het aan de kinderen. Ja, ze zijn heel mooi, toepasselijk aan. Ja, absoluut, absoluut. Ze zijn zo mooi. Maar dat hoort bij het Lego natuurlijk, hè? Want dat zijn dingen die we bouwen hier. Ja, ik heb ook kleinkinderen. Als die nou hier ook willen komen bouwen, wat moeten ze dan doen, die papa's en mama's of opa's en oma's? Nou, als je het museum bezoekt, en je bezoekt het met kinderen of met kleinkinderen, natuurlijk kunnen de kinderen dan altijd even als afsluitertje of aan het begin even heerlijk spelen hier met Lego. Maar we organiseren ook met regelmaat Lego-middagen op de maandag. Want de maandag is het museum gesloten. Dus af en toe hebben we dus een Lego-middag dat we organiseren. En dat varieert, dan komen er 16 tot 20 kinderen komen hier dan wel spelen. Ja, maar dat is toch fantastisch voor een kinderfeestje? Ja, super. Ook dat kan. Ja hoor, Toch? absoluut. Ja hoor. Het is echt, we hebben nu zo'n mooie locatie. We doen ook kinderworkshops hier. Want we hebben een prachtige tafel met stoelen waar ze ook aan kunnen zitten met tekenen of nou ja, bouwwerkjes maken, wat het ook maar is. Maar altijd per knipoog naar Museum Het Bolwerk. Prachtig filmpje, hè? Ja, dat was toch Mooi, hè? geweldig, hè? Ja, ja. En die kinderen Mooi. waren ook zo mooi verkleed. Ja, En die- speciaal aangekleed, historisch ja, het museum. Dat is echt heel leuk toen, hè? Nou, ik ben blij dat ik iemand kan verwelkomen. Wat is uw naam? Mijn naam is Frans Brouwers, Frans Brouwer. uit IJsendijken. Brouwers met een S. Brouwers, Ja, voor minder dan het meervoud doen we het niet. Ja. En waar ben je geboren, Frans? IJsendijken, ja. Daar woon je nu nog steeds? Ja. Oké. Ja. En wat heb je zo in je actieve leven gedaan? Actieve leven, ik ben nog steeds actief. Ja, maar ik bedoel, tot nu toe? Nou, ik ben arbeidsdeskundige als het gaat om een beroep. En dat heb ik lange tijd als zelfstandige gedaan. Ah ja, En in die tijd reis ik ook heel Nederland door. Oké. Ja. Mooi. En later ben ik in Dordrecht, Rotterdam eerst Dordrecht gaan werken en nu weer in Goes. Oké. Maar je werkt nog steeds? Ik werk nog steeds, ja. in Goes. Ja. Ja. Goed, hoe ben jij zo bij het museum gekomen? Nou, de voorzitter voor Annie, Mathieu die had mij verschillende keren gevraagd van Frans, wil je niet in het bestuur komen? Maar omdat ik in Dordrecht werkte, vond ik dat niet handig, want ik was maandag vertrokken of dinsdag en de vrijdag kwam ik terug. Ja. Dus dat vond ik niks. Dus op een gegeven moment vroeg hij aan mijn vrouw of ze in het bestuur wilde. En zij wilde erover nadenken, maar dat was net in de periode dat ik terug naar Zeeland kwam voor mijn werk. Ah ja. Dus ja, toen zijn we allebei maar in het bestuur gekomen. Leuk. Ja, prachtig toch? Monique, het was natuurlijk een schitterend filmpje. Wil je nog iets van de Lego kwijt? Nou, we hebben 25 juli hebben we weer 2022. 2022 hebben we weer een Lego-middag voor de kindjes van 4 tot en met 10 jaar. Ja. En we hebben ook iets bijzonders nu, want op maandag 29 augustus 2022 gaan we eens Lego spelen met het hele gezin. Oh, dat lijkt me nou ontzettend leuk, ja. Nee, dus dan kunnen maximaal 5 personen. Ja. Nee, en in totaal 5 keer 5 eigenlijk. Dus dan heb je een opa, een vader, een moeder, een kind. Alles kan. Ja. 5 in totaal. Zo. Dus dan gaan we eens kijken of die papa's en mama's ook goed kunnen Lego Ja, spelen. ja, zeker.
Zeg, en je hebt hier ook nog een mooi boekwerk Ja, liggen? ja, dat is eigenlijk dan... Monique, misschien is het leuk om even te vertellen dat er een Lego Master... ja, David, de echte Lego de Master. echte Ja, Lego dat heb Master, ik één beetje in En beeld wat is een laten Lego zien. Master? Lego Master is iemand die... Nou, hij is archeoloog, David van Hey. Archeoloog, heeft ook altijd bij de provincie Zeeland gewerkt. En hij heeft meegedaan met het programma van Lego Masters op tv. Oh, Hij is tweeders geworden. Dus Meen je best, ja. En die komt nu dan bij ons Lego les nee, maar geven. wat moet nou iemand doen die dan de Lego Master... Fysiek, wat moet hij dan Ja, doen? die moet gewoon heel veel kunnen. Dus die kan bouwen, je kan het zo gek niet benoemen. Of hij kan het wel bouwen. Dus je moet creatief zijn? Je moet creatief zijn, Snelheid, handig zijn en handig ook, zijn. ook het zien. Oh ja. Ook het zien. Het zijn hele kleine blokjes dat hij ook mee werkt. En, Oké. Ja, hij is echt goed. Maar op een spelende manier brengt hij dat natuurlijk over aan de kinderen. Helemaal. En dit boekje? Want Nou, dat is aan weerszijden van laat maar even van aan het de camera Zwin. zien. Ja? Nee, dat is eigenlijk, straks doen we mee met historische kaarten, eigenlijk bij de Week van de Zwinstreek. En dit is echt gewoon zo'n bijzondere kaart, omdat het Zwin hier duidelijk laat zien dat het een Belgische kant heeft en een Nederlandse kant heeft. Ja. Dus vandaar deze kaart. Nou, en dan zie ik hier ook allerlei flyers zo. Hier zo. Kijk, Ja. laat maar even zien zo. Ja, we doen ieder jaar opnieuw een flyer. Iedere keer ook een beetje met een andere look. Dus weer Ja. een beetje de platte versie van creatief zijn. Dat is iedere keer verschillend. Daar geven we dus ook altijd aan wat er te zien is in het museum. Dus aan de ene kant wat er altijd te zien is in Ja. ons museum. En ook wie we in de schijnwerpers zetten. Mooi. Staat erin. En natuurlijk alle gegevens van openingstijden en noem maar Ja, allemaal ja, op. alle uiteraard. relevante gegevens. Ja, absoluut. Frans, wat is jouw taak in het bestuur? Ik ben algemeen bestuurslid. Ja. Samen met Annie doe ik bijvoorbeeld de PR. Oh ja, heel belangrijk. Bestuur, ja. En met het complete bestuur zijn we dus bezig geweest met die audit bijvoorbeeld. Dat heeft heel veel Ja, dat geloof ik. heel veel tijd in beslag genomen. En, Maar jij komt jouw werkervaring daar natuurlijk ook goed in kwijt. nee, Ja, dat valt wel oh, dat mee. valt Dat valt wel mee. Nee. Oké. Dat is toch wat minder formeel hoor. Oh. Of ja, minder formeel niet, maar het zit op een ander vlak. Oh ja. Zeg maar, nou heb ik ook gehoord en vernomen en gezien dat je storyteller bent. Vertel. Ja, dat is een beetje op mijn pad gekomen eigenlijk. Elk jaar stond op het programma een vertelavond. Ik was er nooit geweest, moet ik zeggen. En, vorig jaar zouden we dat weer terug oppakken na de coronacrisis. En ik had mezelf een beetje naar voren geschoven van, nou, ik wil wel meehelpen dat opzetten. Maar een goede vriend van me, Roland van der Klei uit Mauritsvoort, kunstenaar, die had een verhaal geschreven gebaseerd op de ouderwetse spookverhalen uit Zeeuws-Vlaanderen. De Drieling van Terholen. Oh, En, ik kom uit Hulst, maar ik ken daar geen drieling eigenlijk. Nee, Verrassend. dat is nog een verhaal op zich overigens. Oké. Maar goed, ik dacht van nou, we hebben een onderwerp, we hebben een mooi verhaal, we hebben iemand die er iets over kan vertellen. Want de schrijver hebben we hebben er een omroeper bij gehaald. Iemand uit de streek, het speelt zich af op een boerderij, in een boerderijwinkel. We hebben er een boerderijwinkel bij gehaald en we hebben er een prachtige avond neergezet. Met een heel mooi verhaal. Huh? En dat was de eerste keer dat ik op die manier ook als verhaalverteller optrad. Oh ja. Ik had wel wat meer ervaring. En wanneer was dat? Dat was in oktober. Hè? De oktober 2021. Ja, en de bedoeling is om dit jaar in oktober weer een verhaal te doen. En daar ben ik druk mee bezig. Oh, leuk. Ja, Ik ben zelf ook storyteller. ja, dat Vandaar begreep ik, Ja, ik dacht, ik moet dat toch eens aan die Frans vragen, Ja, wat hij ja. allemaal doet. Ja, het leuke van het vorige verhaal was wel dat het echt een Zeeuws-Vlaams gebeuren was. Want het was geschreven door iemand uit het land van Axel. Verteld door iemand uit het land van Katzand. En het speelde zich af in het land van Hulst. Dus Ja, geweldig. Dan heb Zeeuws-Vlaanderen je Zeeuws-Vlaanderen te pakken natuurlijk. Ja, Hè? ja, ja. Het verhaal wat de volgende keer in beeld komt, dat is gebaseerd. Dat is ook wel op zich ook wel leuk om te vertellen. Ook een oud verhaal. En dat ga ik baseren op een oud documentje wat wij thuis hadden. Dat was een drukwerkje uit
18 nog wat. En dat heet, het is ook een lied, het heet Het Lied van de Dominee van IJsendijken. Oh, En dat gaat over een dominee die doodgaat, waar een helle hond komt op zijn borst te zitten en die moet verdreven worden. Dus Ja, dat er ook weer een beetje in die spookverhaalachtige dingen. En dat ben ik nou aan het omzetten naar een verhaal. Het is echt een lied, maar het... ja. Ja. Zeg, en heb je er nog iets ook over Ambrogio Spinola? Die wordt hier nou geprojecteerd. Ja. Wie kan ik daar het woord over geven? Hij is van Italiaanse afkomst. Ah, Is in dienst van de Spaans koninghuis. oh ja, Philips Toen II de dan, tijd. hè? Ja. Philips, Spaanse koning Philips III al. Oh, Philips III, ja, klopt. Daardoor is hij ook naar Nederland gezonden. Hij is een beetje bekend van Oostende. Oh ja. En hij heeft echt de bekendheid in Nederland echt wel gekregen bij de slag van Breda. Ah, Dus daar is hij echt wel. er is nog een mooi schilderij van, hè? Ja, Van ja. Velasquez, Ja. Los Lanzos. Ik heb dat gezien in Madrid. Ja, dat Prachtig, klopt. hè? Dat klopt, ja. En daar hangen wel eens overal kopieën, toch? Ja, je ziet van alles, hè. Heel Dat is loslandig, altijd hè? zo. Hè. Ja. Dus, maar hem gaan we in 2023, 2024 in het zonnetje zetten. Dat Ja. wordt onze En tentoonstelling. ga jij dan die ook weer uitbeelden, Frans? Ja, misschien bij de nieuwjaarsgroet. Hè? Geweldig. Voor de opening van het nieuwe seizoen. Oh, ja, dat was jouw man, hè? Die was er ook goed, hè? Maar ik heb Maurits uitgebeeld bij de nieuwjaarsgroet. Hè? Maurits komt in 2025, want dan is hij 400 jaar dat hij is gestorven. Ja. En dan komt hij uitgebreid in beeld. Dus wie weet zit er nog een carrière in voor jou. Het leuke van het museum is ook wel dat het allebei de kanten belegt. Hè? Ja. Het gaat over de 80-jarige oorlog en wij zijn dan toch, over de staat-Spaanse linies, we zijn toch altijd geneigd om over de Nederlanden te spreken. Maar ons museum, de Bolwerk, richt zich echt wel op zowel de Nederlands-Vlaamse kant als de Spaanse kant. En dat vind ik zelf wel heel leuk. Nou, heel leuk is dat ik heb mijn stamboom uitgezocht, de genealogie. En 11 generaties terug was mijn voorvader. Die was regimentscommandant van 600 soldaten in het Fort Zandvliet. Die is met een weduwe uit Zandvliet getrouwd. Die hebben een liefdesbaby gemaakt en daar stam ik vanaf. Oh, bijzonder hè? Bijzonder hè? Ja. Goed. In verband met de tijd, zijn er nog dingen, voordat we de kijkers gaan bedanken, die jullie nog even kwijt willen? Ja, er is eigenlijk het belangrijkste is van de deur staat elke dag open. Dus kom binnen en kijk eens op het gemak rond. Ja. Er is meer te zien dan alleen de kust. Ja. Het achterland is ook heel mooi. En als je zo over een dijkje fietst, denk eens na, misschien is het wel een liniedijkje. Ah ja, kijk. Er zijn altijd, onze schatten liggen in het landschap en wij vertalen het verhaal. Nou, dat is een mooie afsluiting van het geheel. Geweldig. Dankjewel Ook dat jullie dat we hier gekomen mogen zijn. Dan gaan we nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, er kwam van alles langs. Hè? Prins Maurits. Natuurlijk, deze mensen hebben echt passie. Niet alleen voor de streek, maar ook voor het museum, het Bolwerk. Nogmaals, dankjewel voor het kijken. Zullen we erop proosten? Allee, santé. Santé, Monique en Frans. Proost.